Gemeente Capelle stelt krantenuitgever een ultimatum en Film by the Sea wil zijn internationale allure terug. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. De windparken Borselen 1 en 2 zijn officieel geopend. De parken voor de Zeeuwse kust waren vorig jaar al klaar, maar nu pas werd het gevierd met een symposium over groene energie. En een belangrijk onderwerp was de toekomst van de groene energie in Zeeland. Ze noemen het een inauguratie. Bouwer Ørsted wilde vorig jaar al een feestje geven, maar vanwege de coronabeperkingen ging dat toen niet door. Nu wel. Het gebeurde met een symposium en een drone die zogenaamd van het windpark naar de onderhoudslocatie in Vlissingen vloog en de sleutel van het park afgaf. Het gesprek van de dag was niet het windpark dat 23 kilometer voor de Zeeuwse kust ligt, maar de toekomst van duurzame energie. Ørsted maakte eerder dit jaar bekend dat ze een hele grote fabriek voor groene waterstof in Zeeland willen bouwen. Die fabriek zou in 2030 klaar moeten zijn en 20% van de benodigde waterstof voor Zeeuwse bedrijven gaan opleveren. Nou ja, de doelstellingen zijn ambitieus. Hè. Er komt mogelijk nog 10 gigawatt extra bovenop de reeds geplande gigawatten. Dus dat betekent dat het ook een zone zou kunnen zijn die nu nog niet ingetekend staat. Dus het zou ook mogelijk zijn dat er bijvoorbeeld nog een nieuw windpark voor de Zeeuwse kust zou zijn? Nou, naar ik begrijp is er niet zo heel veel ruimte voor de Zeeuwse kust. Maar de kabel die moet in ieder geval hier wel landen. Behalve dat onduidelijk is waar het windpark voor de waterstoffabriek moet komen te staan, is er ook nog geen beslissing genomen waar de fabriek moet komen te staan, zegt verslaggever Remy Oppeneer. Er zijn meerdere mogelijkheden wat hem betreft in de buurt van grote bedrijven in Zeeland die veel waterstof nodig hebben. Nou, er zijn nogal wat bedrijven in Zeeland die dat nodig hebben. Denk aan Zeeland Refinery in Vlissingen-Oost, maar ook Douw & Jara in Zeeuws-Vlaanderen. En we hebben een groot trein dat eigenlijk braak ligt op het moment. In Vlissingen-Oost is het voormalige Termfos-trein is leeg en ongebruikt. De provincie heeft aangegeven dat ze het fijn zouden vinden als daar een groen bedrijf zou komen. Nou, Ørsted is een groen bedrijf. En ze hebben al gezegd van nou, wij zouden eventueel wel interesse daarin hebben. Maar wat hen betreft is het nog één van de opties. De definitieve keuze is nog niet gemaakt. En de opties liggen op dit moment echt nog duidelijk aan beide kanten van de Westerschelde. Dus zowel aan deze kant als in Zeeuws-Vlaanderen. Dit is een reconstructie van de oudst bekende Zeeuw en zelfs Nederlander die we nu kennen. Hij heet Krijn en is vanaf nu te zien in het Rijksmuseum voor Oudheden in Leiden. Aan de hand van een klein stukje schedel is het volledige gezicht van de Zeeuwse Neandertaler Krijn gereconstrueerd. Het begon allemaal met dit kleine stukje bot dat 20 jaar geleden in Iersk is gevonden, opgezogen voor de Zeeuwse kust. En dit is een heel duidelijk stukje van een Neandertaler. Je herkent die dikke wenkbrauwboog. Maar het is ook een heel bijzonder stukje. Er zit een gat aan de achterkant, achter die wenkbrauwboog. En dat is de stand van een onderhuidse tumor. Er is heel veel onderzoek gedaan naar het stukje, waardoor we weten dat het een Neandertaler is, maar ook dat het een jong individu was en een vrij robuust persoon. De kunstenaar Adrie en Alfons Kennis hebben Krijn een gezicht gegeven. Meestal is het een beetje een tijd van de landbouw dat de mensen een beetje magerder werden. Maar we hebben gewoon een volwassen, gezonde jonge man van gemaakt, zeg maar. Ja. Probleemgedrag bij ouderen met dementie. Het komt veelvuldig voor. Bij WVO Zorg op Walcheren proberen ze dit terug te dringen door een andere aanpak, verschillend per bewoner. De kern daarvan is zorg aanbieden waarvan iemand gelukkig wordt, waardoor bewoners van verpleeghuizen beter in hun vel zitten. Wetenschappers onderzoeken het effect van de nieuwe methode die Stepped Care heet en de eerste resultaten zijn veelbelovend. Onze gedragsproblemen zijn met 50% afgenomen. Ook als we kijken van meldingen voor incidenten, maar we registreren ook altijd als er iets gebeurt in huis rondom een bewoner of een medewerker die daarbij betrokken is. Het is ook zeker gehalveerd, ik denk nog wel meer. Verpleeghuizen hebben de laatste jaren te maken met een complexere doelgroep. Het beeld van de demente, lieftallige dame met een handtasje is achterhaald. En wat we de laatste jaren vooral zien is dat mensen later bij ons komen wonen, dus verder zijn hun dementie. Ook wel vaak gecombineerd met psychiatrie. We zien ook inderdaad de verschuiving van de GGZ naar ons. En daardoor zien we ook heel ander gedrag ontstaan. Dus je ziet inderdaad heel veel mensen met onrust, onbegrepen gedrag. Inderdaad ook agressie. Dat vraagt veel van het zorgpersoneel. Sinds 2 jaar werken ze hier nu anders. We maken eigenlijk gebruik van verschillende stappen. En de eerste 2 stappen zijn heel belangrijk. En die gaan over van wie ben ik en waar word ik gelukkig van. En dan moet je niet alleen denken aan activiteiten, maar vooral op het gebied van welzijn. Dat kan al zo zijn van hoe begint iemand zijn dag.
Hoe belangrijk is het, zeg maar, als je iemand wakker maakt van op wat voor manier dat gebeurt, hoe je iemand zijn ontbijt krijgt. Meer aansluiten bij de belevingswereld van de cliënten dus. Zo vindt bewoonster Judy Nieuweboer, hier links in beeld, het fijn om iets te bakken of te koken. Je kookt altijd veel, hè? Ja. Bakken, koken. En dus wordt daarop ingespeeld. Verzorgende Inge Overbeke merkt dat de nieuwe aanpak Judy goed doet. Ze is minder in zichzelf gekeerd. Ze is meer op de groep aanwezig, wat vrolijker. Ze was toch ook een beetje somber soms. En had ook wel last van wat wanen, belevingen. En die zijn nu minder op de voorgrond aanwezig. Meer individuele benadering. Kost dat niet veel meer menskracht en geld? Dus we hebben wel geïnvesteerd in een aantal coaches. Dat zijn een gedragscoach en een welzijnscoach. Maar uiteindelijk zien we ook dat het minder tijd kost van andere behandelaren. Omdat we niet meer ad hoc met elkaar aan de slag moeten. En we hebben ook een bepaalde structuur, zeg maar, in een overlegssituatie waar alles en iedereen samenwerkt en bij elkaar komt. En dat vraagt gewoon veel minder tijd. Ook het medicijngebruik om onrust tegen te gaan is drastisch afgenomen. In oktober worden de officiële resultaten van het onderzoek bekend. In het Molenwaterpark in Middelburg is vanaf nu een gedenkplek voor de coronapandemie. Mensen kunnen er steentjes neerleggen met een tekst of een bloemetje. Of je kunt er gewoon even staan mijmeren. De gedenkplek is gekomen op initiatief van het Stadspastoraat van de Nieuwe Kerk in Middelburg. Het is gewoon iets belangrijks wat gebeurt in de maatschappij en daar willen we graag aandacht aan besteden. Het treft iedereen op allemaal verschillende manieren. Het is ook belangrijk om dat te benoemen en om daar een plek voor te geven, zodat mensen zich kunnen uiten. Zowel het jonge boompje als de plek zelf moeten uitgroeien tot iets groots, hopen de initiatiefnemers. Een transfer voor Antoine Tolhoek. De wielrenner uit Ierseke vindt het na 5 jaar bij Jumbo-Visma tijd voor een nieuw avontuur. Tolhoek rijdt in het nieuwe wielerseizoen voor Trek Segafredo. Ik denk dat ze al jaren laten zien dat ze aanvallend rijden. Dat ze niet voor één klassementsman rijden, maar dat ze meerdere opties open houden. En mijn drijfveer om dit allemaal te doen natuurlijk, om die een mooie overwinning een keer binnen te halen. In 2019 won Tolhoek een etappe in de Ronde van Zwitserland. Bij zijn nieuwe ploeg wil hij dat succes graag overtreffen. Ja, gewoon een etappe in een grote ronde. Daar ga ik in ieder geval alles aan doen. En ik denk dat Trek het beste team daarvoor is om dat de komende 2 jaar te bewerkstelligen. Bij Jumbo-Visma reed Tolhoek vaak als knecht in het peloton. Hij hoopt bij zijn nieuwe ploeg vaker voor eigen succes te gaan. Tolhoek heeft voor 2 jaar getekend bij zijn nieuwe ploeg. De aankondigingen van toneel- of muziekvoorstellingen en überhaupt alle evenementen op zondag. De lokale krant De Scheldepost wil ze niet langer plaatsen, omdat ze niet vindt passen bij hun geloofsovertuiging. En dus twijfelt de gemeente Capelle, die veel adverteert in de krant, of ze nog wel zaken willen doen met de uitgever. Het is niet acceptabel, nee. Als we daarop inzoomen, en we hebben die duiding ook gekregen, dat gaat ver. Wij staan voor Capelle voor een pluriforme samenleving met alle kernen. Maar toch ieders belang en identiteit ook mag worden gewaarborgd. Nou, en dat gaat toch wel aan beperken. Er wordt een censuur overheen gelegd en dat is het grootste probleem. De uitgever laat in een reactie weten dat ze de bemoeienis van de gemeente veel te ver vinden gaan en dat de gemeente niks te zeggen heeft over een privaat bedrijf. Hij is ondernemer en wij hebben een contract met hem en dat contract leeft hij na. Maar als wij dan stukken publiceren die informatie geven met eroverheen misschien ook een stukje promotie en daar legt hij de grens. Als er promotionele activiteiten zijn, dan gaat hij een filter eroverheen gooien. En dat is voor ons een grens die overschreden wordt. Ondanks de oneenigheid komen beide partijen woorden tekort om uit te drukken hoeveel respect ze wel niet voor elkaar hebben. En daarom komt er ook nog een vervolggesprek in oktober. Hoewel de gemeente weinig fiducie heeft in een heel andere afloop van die gesprekken dan tot nu toe. En daarom bereiden ze zich hier in het gemeentehuis alvast stilletjes voor op een andere oplossing voor de gemeenteberichten. In de Zeelandhallen in Goes komt definitief een noodopvang voor 320 asielzoekers. Nog deze maand moeten de eerste vluchtelingen er worden opgevangen. De noodopvang in Goes is voor reguliere asielzoekers en niet voor Afghaanse vluchtelingen. De bedoeling is dat de locatie 6 maanden open blijft met een eventuele verlenging van nog eens 6 maanden. De ijzeretende bacterie die eind vorige maand werd aangetroffen in de jachthaven van Zelzaten en daar enkele schepen ernstig beschadigde, heeft zich niet verder verspreid door het kanaal van Gent naar Terneuzen.
Dat meldt havenschap Noord-Seaport na eerste onderzoek. Bovendien levert de bacterie geen gevaar op voor de volksgezondheid. Wel laat het bedrijf aanvullend onderzoek doen om de oorzaak van de bacterie te achterhalen. Er is in Zeeland een tekort aan plekken waar jongeren taakstraffen kunnen doen en een tekort aan begeleiders. In 5 jaar tijd is dat aantal gehalveerd. Daarom zoekt de Raad voor de Kinderbescherming, die verantwoordelijk is voor de uitvoering van taakstraffen, dringend nieuwe begeleiders en plekken. In Zeeland krijgen jaarlijks zo'n 150 jongeren een taakstraf. Na een advies van de Raad voor de Kinderbescherming bepaalt de rechter de lengte van die straf. Een taakstraf is niet alleen een werkstraf, maar heeft ook een opvoedkundig karakter. Jongeren moeten zich aan bepaalde regels houden. Op tijd komen, je werk naar behoren uitvoeren, je gedraag je eigen naar de regels die gelden op de werkplek. Dat zijn hele belangrijke zaken. En je voert uiteraard je werk naar tevredenheid van de werkbegeleider uit. In 2016 waren er op Walcheren 18 plekken waar jongeren hun taakstraf konden uitvoeren. Zeeuws-Vlaanderen had er ook 18 en in de regio Oosterschelde-Bekken waren het er 20. Op dit moment hebben we hier in Walcheren nog maar 9 werkplekken. Zeeuws-Vlaanderen nog maar 10 en in het Oosterschelde-Bekken nog maar 11. Dus we zijn echt op zoek naar nog wat meer werkplekken om de kwaliteit van de uitvoering van die werkstraffen te waarborgen. Want we willen een hele goede match maken voor de jongeren. Een van de huidige projectplekken met een taakstrafbegeleider is bij de Strandwacht in Zoutelanden. Dat je wat extra's kan bieden voor dat soort mensen, dat leek mij ontzettend leuk. Thomas Langeler is 37 jaar en begeleidde dit jaar voor het eerst een jongen met een taakstraf en leerde daarbij een belangrijke les. Dat het een beeld van een taakstrafjongere absoluut in positieve zin uitpakt zodra je zo iemand leert kennen. En dat het echt een meerwaarde aan je team en je bedrijf kan geven. Een taakstraf blijkt goed te werken bij jongeren. In 2019 is 78% van de taakstraffen positief afgerond. Dat betekent dat een jongere een tweede kans krijgt in de maatschappij. Wat ik ze met name mee wil geven is dat je met je eigen gedrag en hoe je in het team staat een leuke werkervaring kan hebben en daar ook zelf heel veel positiviteit uit kan halen. Maar op dit moment is er dus in Zeeland behoefte aan meer plekken en begeleiders om een taakstraf uit te laten voeren. Zeeland breed zo'n 20 plekken, zeg maar. En ik denk dat de gemeentes daar ook een belangrijke rol in zouden kunnen spelen. Het is ontzettend leuk om met zo iemand te zien groeien en te begeleiden. Jongeren zijn natuurlijk in de groei van hun leven en kunnen veranderen. En dat zie je ook in de praktijk, dat jongeren veranderen. En daar hebben ze recht op. Gunt u jongeren een tweede kans, dan kunt u meer informatie vinden op wordtaakstrafbegeleider.nl. Geluidloos gaat het niet, het slopen van een bunker. Donderdag is begonnen met de sloop van de bunker uit de Tweede Wereldoorlog die bij Britannia werd gevonden, onder de boulevard in Vlissingen. Op die plek komt de parkeergarage van het nieuwe hotel. Nadat die onverwachts werd gevonden, gingen er stemmen op om de bunker te behouden. Maar het is een standaardbunker waar er meer van zijn op Walcheren. En bovendien is de ruimte nodig voor de ondergrondse parkeerplaatsen. 2 stichtingen hebben wel de tijd gekregen om een paar dingen uit de bunker te halen die ze willen houden. De provincie laat bij 10 bedrijven het afvalwater controleren op illegale lozingen van de kankerverwekkende PFAS-stoffen. Chemiebedrijf 3M in Antwerpen bleek de stoffen te lozen, maar de vraag is of dat ook in Zeeland gebeurt. Om welke 10 bedrijven het gaat, wil de provincie niet zeggen. Ja, en dat ga ik u niet vertellen, want ik weet dat niet. En dat is ook netjes als je dat als gedeputeerde niet weet, want we hebben dat uitgegeven aan de RUD en aan de DCMR. Die voeren daar de controles uit. Maar goed, dan gaat het natuurlijk al snel over chemische bedrijven. Dan denk ik gelijk aan Dow, ik denk aan Yara. Denkt u ook aan dat soort bedrijven? U mag denken wat u wil en wat ik denk doet er niet zo ter zake, want we hebben daar van tevoren met onze mensen en de RUD en de DCMR afspraken over gemaakt. Het RUD en DCMR zijn controleurs van de provincie. Over 2 weken is de uitslag bekend. En de SGP in Provinciale Staten wil zo snel mogelijk een informatiebijeenkomst met experts om meer duidelijkheid te krijgen over PFAS en andere mogelijke gevaarlijke stoffen in de Westerschelde. Het is weer begonnen, Film by the Sea. Het is de 3e editie onder de hoede van festivaldirecteur Jan Doense. Maar de eerste waar hij echt zijn eigen stempel op kan drukken.
Want zo wil Jan Doense het internationale karakter van weleer terug. Dat zou het namelijk makkelijker maken om grotere producties exclusief naar Zeeland te halen. International Film Festival, dat betekent meer dan dat er internationale films draaien, zal ik maar zeggen, en internationale gasten komen. Dat heeft ook iets te maken met een bepaald prestige wat je ontleent aan je competities, aan je premièrefilms. Nou, daar is nog wel een slag te slaan. En dit jaar heb ik een klein stapje gezet, maar ik merk dat het lastig is. Want Vlissingen is dan toch weer niet Amsterdam. En daar zit wel een spanningsveld. Het is minder makkelijk om exclusieve films te krijgen voor een festival in Vlissingen dan voor een festival in een Randstad. Maar we moeten daar gewoon aan werken. Dat sales agents en producenten en distributeurs zeggen, wij moeten gewoon naar Vlissingen. Is daar een formule voor? Hoe doe je dat? Het zijn baby steps, zal ik maar zeggen. Je moet beginnen met te laten zien dat dit een festival is waar het goed toeven is. Ik bedoel maar, kan aan de Noordzee, waar zorgvuldig en kwalitatief hoogstaand wordt geprogrammeerd. Dat moet je langzaam opbouwen. En ik weet, er zijn andere tijden geweest, maar het is ook minder gegaan de afgelopen jaren. Het festival is best in zwaar weer geweest, waardoor er veel minder mogelijk is nu dan in het roemruchte verleden. Nou, ik wil dat toch proberen weer een beetje op de rit te krijgen. Het is, waar Jan Doense al een beetje aan refereerde, niet voor het eerst dat het festival internationaler wil zijn. In het verleden kostte dit het festival wel bijna de kop. Maar daar hebben ze nu van geleerd. En ze kunnen ook bijna niet anders, zegt Anke Tanihattu. Ja, door toch goede kwaliteit te leveren en dan moet het allemaal weer toch wat minder. En internationale thema's moeten blijven komen. En niet te vergeten, je moet echt die subsidiegevers en die fondsen blijven overtuigen dat dit een heel fijn festival aan zee is. Het duurt nog wel een paar weken voordat Zeeuwse scholieren al hun schoolboeken hebben. Want door papierschaarste bij uitgevers konden niet alle boeken worden gedrukt en geleverd. De vertraging komt bovenop de leveringsproblemen van vorige week. Toen zaten duizenden scholieren zonder boeken door een personeelstekort bij boekenleverancier Van Dijk. Dit alles bij elkaar maakt de woede bij scholen alleen maar groter. Dit is ook niet iets waarvan je zegt, god, dat is nou voor het eerst sinds jaren dat er een keer iets niet in orde is. Het gevoel van ongenoegen, frustratie en onmacht. Ik denk dat onmacht eigenlijk het sterkste is. Hoeveel leerlingen nu nog zonder boeken zitten is niet duidelijk en krijgt de school ook niet te horen van de boekenleverancier. Van der Knaap wil daarom snel meer duidelijkheid. En ik weet echt niet of dat 10 boeken zijn van 10 leerlingen of dat ik dan op honderden boeken moet rekenen. Op dit moment zit ik ook daarop te wachten. Van Dijk, lever mij nou de informatie. Welke boeken lever je wel, welke lever je niet en welke je niet levert. In welke week of welke dag lever je dat dan wel. Die informatie wil ik wel heel snel hebben. Totdat alle boeken er zijn, moeten leerlingen het doen met kopietjes en digitale versies van de gemiste boeken. En de vorm van het nieuwe studentencomplex in Middelburg blijft de gemoederen bezighouden. De 3 gebouwen vormen samen namelijk het woord lul. Het werd opgemerkt door de stadsdichter van Middelburg, Raymond van de Ven, die er nu ook maar een gedicht over heeft geschreven. Nee, ik had geen benul. Denkend aan Zeeland, dan zie ik een lul. En op straat zijn de reacties op het gebouw wisselend. Dat ze dit toch wel over het hoofd hebben gezien en dat hoort niet. Het zou eigenlijk wel aangepast moeten worden, maar het is wel zonde, want ze zijn al best wel ver. Als u nou hier zou gaan wonen, zou u er dan nog in willen wonen? Nee, want je wordt er natuurlijk al die tijd aan herinnerd. Hè? Ja, en ik kan ter afsluiting er nu een flauwe grap over maken, maar ik kan het ook niet doen. Dus een fijne avond en tot morgen.